Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Je hoort bij de laatste van de Simmerstap. Met optredens van Stefan Jansen uit Zuid-Afrika bij Elise Kloosterman, de band Asbest en Heavy Klang van Komatsu. Al was dit jy wat agterbly, moes ek iets daaruit leer. Jy sê vir my, jy's lief vir my, maar daar's iets wat my keer. En dan soek jy nog meer van my, maar is alles wat ek kan gee. Amsterdam, dit was die dam, iets mooi vir die eerste keer. Al was ek dan oortuig daarvan, sal ek terug moet keer. En net soos jy vlieg tyd verby, en niks sal jou kan keer. En as niks so seer verkeerd daarmee, dit was steeds so seer gewees. Amsterdam, die mooi daarvan, uiteindelik is jy vry. Amper dan verlos daarvan, om beter te wil weet. En ek voel daar's wel 'n meesterplan, ek wens net ek het geweet. En al is daar dan net bietjie van my wat hier agterbly. Amsterdam, die mooi daarvan, uiteindelik is jy vry. Soms voel die liefde niks meer as alleen, en soms voel het alles is verby. Het ek nou nie genoeg lesse geleer nie, ons kans is verby. Amsterdam, ek groet jou dan, met trane in my oë. Jy was iets wat ek wou hê, ek wou jou nooit verloor. En as jy kan, erken dit dan, dis al wat ek wil hoor. Amsterdam, ek het jou dan vir die laaste keer verloor. Een Zuid-Afrikaans begin, joert van deze laatste aflevering van Noorderwind voor de Simmerstap. Hij heet Stefan Jansen. Straks praat ik nog even een piep vol mij. Hij begint zijn tournee in Nederland, België en deels ik nog in Italië. Joert hier in de Noorderwind-studio. Een nieuwsgierig verhaal. En dan stinkt die Stefan Jansen, die hebben daar al eens eerder wat van. Ja, klopt het. Met Pieter Wilkes had hij een nummer opname en daar had ik nog een paar keer bespelen bij zijn vorige tournee. Ja, de laatste van december. Toen dacht ik bij mezelf, wat kunnen we nou even doen? We jou een paar live tips mee. Treien, nieuwsgierige evenementen van een nieuw podium, Tibet en iets onder de zeediek. Nou goed, daar komen we straks nog wel even over te spreken. En we gaan natuurlijk live optredens. Onder andere van een geweldig talent. Ze won de Frieske Singer-Songwriter Contest. Eigenlijk vanuit het niks. Dit is Elise Kloosterman. I finally knew what I wanted.
for us to sit on our white porch and watch the birds fly away. Although it wasn't much, it's all we've longed for. Who knew that it would all just fade away? I wish that I had treated you differently, like the way I had with my loved ones. Now I know that things have changed between us. I hope you know that I was in the wrong. And now I am fighting sleep, 'cause when I close my eyes I see you in my dreams. And I don't want to repeat the same circle of us crawling back to meet, us crawling back to meet. I tried to move on, but it was hard. Harder than I ever thought it was. The things I knew had changed, and nothing seemed arranged. They said that it's freedom, but I've cased myself in. And now I am fighting sleep, 'cause when I close my eyes I see you in my dreams. And I don't want to repeat the same circle of us crawling back to meet, us crawling back to meet. And you are the one that was on my mind, the one that would always choose my side. I took it for granted, let you slip through my hands, and now I stand alone. Now alone. Now I am fighting sleep, 'cause when I close my eyes I see you in my dreams. And I don't want to repeat the same circle of us crawling back to meet, us crawling back to meet. Bijzonder verhaal, deze Elise Kloosterman. Straks moet ze het maar even uitlezen. Maar ja, eigenlijk deze franke vrije mei een voorronde van de Singer-Songwriter Contest van Friesland Pop. Dus hier is eigenlijk maar één nummer. Ja, en toen moest ze terug naar de finale en dan moest ze minimaal 20 minuten vullen. Hoe ze dat dien had, het is slagen, want ze had het won. Maar goed, dat vertelt ze straks zelf maar even. Ik zei al, dit de lijst van de Simmerstap. En dus willen we hem eigenlijk een paar live tips mee aan voor ja, de komende maanden. Een mooi feestje er in Nes. Nes, Amelon, nee, Nes, daarbij Peersens Moddergat in de buurt. Daar had ze een prachtig mooi festival bij de Theatertjerken om correct te wezen. Van alles, lekker eten, goede bands. Nou ja, de dames van de organisatie, die moeten het zelf maar even vertellen. Nesville, onder de CD. 1, 2, 3. Wij hebben hier een podium waar we muziek, toneel, tentoonstellingen, eigenlijk alle culturele uitingen doen ons net te vieren. Ja, hebben we hier alle jaar. There's a bar in the street we hate to, but we couldn't see.
Het wordt een festival met heel veel verschillende stijlen muziek. Dus Americana, bluegrass, country, blues, van alles en nog wat. Waarin we ook eigenlijk alle deuren opengooien van ons theater. Dus het wordt één grote flow aan mensen die van de grote kerkzaal naar het lokaal kunnen. En buiten hebben we een podium. Daarnaast hebben we een foodcourt met verschillende soorten eten. Allemaal lokaal hier uit kleingetrokken aardappels. Een watburger met geknipte zeekraal van achter het wat. Dus er is ook goed duurzaam eten. Gecombineerd met goede muziek. I'm heading into Memphis, Tennessee. That's the one place in this world I can get some good to eat. I'm hungry for some loving and some fried chicken. Goes down crazy, finger licking. We waren eigenlijk aan het brainstormen voor weer verse nieuwe programmeringen. En Anke die kwam met de prachtige titel Nashville als naam voor een festival. En we wilden heel graag ook met het eten dingen doen. Hè. Twirren, waar we mee samenwerken, betrekken ook. Zodat we ook mooi breed konden programmeren. Twirren, dat is een groep ondernemers, boeren, fiskers, squallen, maar ook gewoon burgers. Die het zijn, wij willen die waterhoornen nog een stukje zoener en mooier maken. Net zinnen, maar erhinnen toch? Nashville. Ja, eindelijk is wat leven daar bij PSS Moddergård. Die hoeken zit dan, hè? Onder de Zeediek. Prachtig mooi dwarpje, theatertjerken en een kindje morgen hier. Een geweldige programmering trouwens. En bij deze. Dus dan weet je even wat je moet waankennen. Wat dit programma dien is er van alles nog te redden in de provincie. Treien live tips Joert dus in deze aflevering van Noorderwien. En te gekke, ja, vind ik, nou je bent. Ik ben er hartstikke blij mee dat ze er binnen. Ze hiet de asbest, ze komt uit de stelling werven. Stel die zelf even voor, waar bent u? Ik ben Jannes, ik ben 19, goeiedag. Ja, en Do? Ik ben Rowan en nu kom ik Kubaard. Haha, mooi dwarp. Nou, de drummer, ik nog maar even. Brent uit Koudem. Ja. Man, Brent uit Koudem, jongens. Je speel je lekker. Hoe is bier trouwens? Ja, ook lekker. Ja, hè? Net zoals we spelen, zeg maar. Ja. Goedkoop, maar wel lekker. Hoe lang besteed je hem nou? Een stuk of 2, 3 jaar, zoiets. Ja. En met welk idee bij elkaar kwam? Vooral bier drinken en omhing je of toch wel mijn muzikaal idee? Nou, dat vraag me wel wat. Ja, een moeilijke vraag, hè? Ja, we doen het gewoon. Ja. Ja, ik weet leek ons leuk. Ja. Ja, laten we zo zeggen. Ja, en ik vind hem tof band, jongens. Dat kan misschien nog wel eens heel vier komen. Je bent beide Friestalig en hij pruttelt wat in stellingswerfs? Ja, Saïd, ja. Maar meestal praat ik gewoon Nederlands mooi, dus. Ja. En dan is het wel te doen qua communicatie. Ja, maar het is vooral dat hij net altijd heel goed te verstaan is het meer. Soms een voordeel, hè? Ja, klopt, absoluut. Had jij er in de orenband zitten? Nee, eigenlijk net. Nee, dit is mijn enige echte, ja. Ja. En dit is rock and roll, recht toe, recht aan. Dit is echt die smaak, zussen. Daar hoor ik van. Ja. Nou ja, goed. Soms maar een compromis sluiten. Maar dat hoort dus net in deze band? Absoluut net, nee. Wat binnen de ambities, joh? Wat wil je met leven? We willen geld, we willen lekkere wieven, Zwarte Cross, Pinkpop, weet ik wat allemaal. Ziggo Dome, weet ik veel in Amerika. Ja. Want daar hollen ze allemaal van plattalige boerrock, dus gewoon alles. En wat helemaal dienen? Wij hebben al een keer op Dickie Woodstock staan. We hebben wel een tof festival trouwens. Ja, echt geweldig. Ja. Maar dat was wel op de Jongfeestal hoor, dus dat was gewoon een zaterdagmiddagje. Ja, nee, heb je dat verteld? Oh ja, nee, inderdaad. En verder bij je meer een headliner. Ja, nou, en bij Scroepboog. Dat is een toffe band trouwens, hè? Ja, echt fucking vet. Die komen, dat is een Drentse band, hè? Ja, dat is Scroepboog. Ja, echt wel. Fucking vette kerels ook. Ja. Maar dan zit al wel meer in de metal, hè? Ja, of punkrock, dacht ik. Maar we hebben meer van de rock'n'roll gewoon. Beetje bluesy, beetje rock. Ja, zoiets proberen we wel tenminste. Ik kreeg een beetje Rory Gallagher gevoel bij die. Kijk die meneer wel. Heel compliment, Ja, Rory Gallagher. Dat is... Ja, we beginnen voorzichtig hier. Ja, nee, maar Rory Gallagher is echt een fucking hell. Maar een beetje dat slepende gitaarsounds. En, Ja, nou kijk, dankjewel man. Maar net zo mij hier. Wat zeg je? Hij leeft niet meer helaas, dus doe maar eens wat voor. Doe aan de drank, maar dat hoop ik niet dat ik dat na ga doen. Maar, nee. Het schijnt dat hij zichzelf lam heeft gesopen of zo en toen werd hij ziek. Dat is niet leuk. Alles in stellingwerfs? Ja. Gewoon plat lullen. Ja.
En is dat een officiële spelling die staan hoort? Een stavering of net? Of dorst maar wat? Nee, officieel zal het wel zijn dat ik dan stelling was praat vanuit mijn vader en zo. Ja. Maar het is gewoon plat. Ik weet ook niet... in de Achterhoek klinkt ongeveer hetzelfde, maar net anders. En iemand die ouder is uit de stellingwaver, die praat ook weer aan de stellingwaver. Dus het is gewoon plat. Ja. Maar wel uit de stellingwaver, niet uit Friesland. Nee. Maar hun zeggen altijd van wel. Ja. Maar niks tegen Friesland. Nee, maar de taalstrijd is er wel. Ja, BT, maar. Ja. Wat ben je plan, joh? Een studio in platen, singles, je hebt dingen opnamen. We hebben deze week uw tweede nummer gebracht. Dus ja, het gaat op zich wel goed. Ja. Heb je een eigen Spotify-account of Facebook? Gewoon Asbest. Ja. En als het mijn checkers op ziek is, dan komt ze zo wat in. Ja. En Rocky Molle trekt nog check of net? Nou, eigenlijk is hij de enige echte checkroker. Ja. Wij doen gewoon met peuken. Ja. Wat hast u, zwieren of heel zwieren? Gewoon zwier. Ja. Ja, JBS rook ik altijd. Ja. Maar vanille is nogal duur, maar het is sowieso allemaal duur. Ja. Maar dus stel jullie gaan allemaal onze muziek luisteren en zo, dan kan ik vanille betalen. Oké, maar ja. En bier, heren. En bier, hey. Ja, maar pit, dat blijft in het hart. Ik neem het even mee, want je moet nog even spelen, jongens. Je moet hem toch... Je Grutte band toch? Dat is de ambitie toch? Fucking grut. Ja. Ik ben al fucking grut. Mooi. Denk ik. Ik vind het mooi dat ze er binnen. Je had er zwak voor. Dit soort bands. En mooi om het seizoen af te sluiten. Met verschillende muzikanten, Joert. Maar onder andere met deze man van Asbest live. Zeg nog even Asbest, dat is best. Dan moeten ze allemaal... Mag ik dat zeggen? Ja, dan zeg Zeg je het Asbest ja? en dan moeten hun dat is best zeggen. Oké. Nog even meters. Asbest. De gans binnen veel stomme dingen. Stomme dingen binnen ver. En soms heel veel niet keer. Nou, dan is het pas rijk. Maar laat u niet kisten. Zo'n die niks is min te min. Want aan het einde van het dien is voor een ander weer een begin. Al zit het soms niet meer en wordt het waar ik je wat voel. Al heb je net geen geld en is de liefde maar zo stil. Al ben ik nog zo moe, al ben ik nog zo brak. Met een pak check in mijn zak word ik nooit een wrak. Voor mij ben ik een beste jonge kerel. En ik doe geen vlieg kwaad. En als er rap en iemand is, geef mijn beste raad. Ik heb ook wel gescholden, maar vlug, dat neem ik terug. Maar waarom staat het lot me nou zo voor de kop? 1, 2, 3, hey, wie zeg eens op? Hey, wie zeg eens op? Ja. Ah, de kerel onderop, onderop, hey, wie zeg eens op? Godverdomme, ik hol niet van kanker en ik hoor ik niet wat eens van dit. Als je denkt wat people check is terug geweest, ja, wie zeg eens op? Hey, wie zeg eens op? Oh, ja. Ja, gekereld onderop, onderop, hey, wie zeg eens op? Best was ik in de stad in een armoedig gat. En toen kwam de door en zwerven die van het oproodje nat. Hij zag die daar al staan en keek met goede hoop aan. Hij zei, hey, misschien check die voor mij. Die zeg maar zo op. Hey, die zeg maar zo op. Check los van de knop. Hey, erop, die zeg maar zo. Zeg het ook eens knal zo.
Oh, geef me een hand, ik zei voor een check. En dat zijn de zaken bestaan. Oh, lieve mensen. Ik ren met een pak checks van 60 gram zo die winkel uit. No check, oh yeah. No check. Sugar the blood. No check. Dit gaat over een meid en ik was de naam vergeten. En dan gaan we gewoon los. 1, 2, 3, 4. Ik zat wat te zoeken, ik zat wat te doen en ik zat te graven. Ik spring in de hier, ik spring in de door, dat ben ik best voor. Maar reden, vloos op de tap, vloos in de tap, vloos op de tap. En ze hey, illuminair.
Ja, je hebt een meleerd zelschap in de studio. Zuid-Afrika, het zuiden van Nederland, met Komatsu. Maar ja, nou komen we toch wel uit bij Tibet. Tibet in Friesland, ja, dat kan. Oldeholdwolde, om correct te wezen. Daar komt een fantastisch festival. 3 dagen, Love and Lights. Tjitske, in van Orange Storm, maar het zelf maar even vertellen. Een mooi evenement in ieder geval hier in Friesland. Nou, het is eigenlijk een festival van alles bij elkaar. Het is een combinatie van het Tibetaanse boeddhisme, het shamanisme. We hebben een healingsfield waar verschillende healings komen. We hebben een speciaal kinderprogramma. We hebben een merken erbij. En een aantal tinten. We hebben de Love Light tint, we hebben de Art of Word tint. En de Sound of Tibet tint, de Tibetaanse healing tint. En een prachtig muziekprogramma hebben we er. Van Jaans voor jou gezien tot Jong zelf gezien. En er treden op Rayana, Colin Orico en de Healers, Stuart Ensa, Unicorn, De Wanderer, Ilse Overseer. Ja, dus dat is een aardig wat. I watched the sunset by the river. The stream strokes my dangling feet. Another day is over, and the blue sky turns crimson. Dit festival is eigenlijk een combinatie van de verbinding met elkaar. Dat vind ik zo mooi. Het stiert net al op zichzelf. Het Tibetaanse boeddhisme, het shamanisme. Bijvoorbeeld Anton Teube, die komt er mee. Schumann-resonantie, intergalactisch contact. Dus het is eigenlijk van alles bij elkaar. En ja, daar hoor ik wel van. Het meeste bij elkaar iets moois wel zetten. In het kader van wereldvrede, want we gaan vreedionnen. Geven we dan een openingsceremonie doen en dan geven ik de Love is Peace Possible vlag ophijsen. En ja, dat is wel een item dat nog heel erg ik wil spelen natuurlijk bij iedereen. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste, wereldvrede. Secrets rest in her water. My secrets rest in her water. My secrets rest in her water. Ja, Tibet komt naar Friesland daar. Oldeholdwolde, om correct te wezen. Mooi, nieuwsgierig festival. Voor het eerst trouwens. Dat ze echt van het Tibetaanse idee helemaal uitgaan. Ze gaan op een site van Love and Light. En dat is een van de live tips die hem graag mee aan willen. Ja, je hoort de laatste uitsturing van Noorderwind voor de Simmerstop. En dan moet je wel wat het waan gaan. Nou goed. Als we toch over internationale artiesten gaan. Dan is deze meneer altijd welkom. Je houden aan het begin van het programma even zien. Stefan Jansen. Hij is aan tour. Hij is op een paard. Zal een pro optredens aan. Onder begin juli hier in Nederland. Ik ben blij dat hij er weer even is. Kreeg ze waar ik nou een mooi cadeautje van. Kunnen we aan nou even hoe praten. Welkom, Stefan. Baie dankie Willem. Dit is lekker om weer hier te wees bij Omroep Friesland. Al die prachtige mensen, die prachtige provincie. Lekker muziek, lekker tye. Ik kan niet wachten. Lekker om mijn vierde tour in Nederland af te skoppen hier bij Omroep Friesland. De vierde alweer. Ja, ons maakt vrienden, ons maakt muziek. Alles is lekker. Ja, hulle noem mij mosie zo. In Zuid-Afrika is ik Stefan Jansen, maar in Friesland ben ik Stefan Jansen. Oh, hoor dat erin, ja. Maar in Amsterdam zeggen ze het nog weer anders, hè? Nee, dan... Stefan Jansen. Hulle noem mij meneer in Amsterdam. Ja. Maar op Amsterdam is Stefan Jansen. Ja, Stefan Jansen? Stefan Jansen. Oké. Hi man. I'll take your word for it. Daarover gesproken, want je nieuwste single heb ik een aantal keren gedraaid. Had ik een keer gedraaid. Maar versteer je hoe Fries nou intussen? Zeg weer? Versta je Fries inmiddels een beetje? Wel, ik denk mijn antwoord is nog net weggegeven. Hoeveel ik Fries verstaan. Ik verstaan Fries
23,7% miskien. Nederlands veel beter, maar Fries, ek kan al bietjie volg. Jy moet pas op, ek kan jou hoor. Je nieuwste single gaat over Amsterdam. Waarom? Ja, dis eintlik 'n vergelyking tussen 'n meisie en die dorp. Die eerste keer wat ek in Amsterdam was, het ek heel groot verwagtinge gehad, hierdie pragtige plek, die image wat die wêreld skep. En toe ek in Nederland kom reis vir die eerste keer, het ek eintlik gevind my liefde vir Nederland lê eintlik in Friesland en die boeregemeenskappe. It's not what you think. En Amsterdam, it's not what you think. Eintlik ek is meer 'n boer, ek is meer Fries in my kultuur en gewoontes, en dis so 'n bietjie van 'n vergelyking tussen Amsterdam en die meisie, want sy was not what I thought. Ek is iets anders. So, maar ek skryf maar altyd love stories, Willem. Jy moet maar weet, daar's altyd 'n liefdesverhaal ergens. Dat inspireert nog steeds, hè? Ja, natuurlijk. Dus dat is het verhaal van Amsterdam. Het verhaal van deze plaat, en eigenlijk moet ik er ook weer niet te veel aandacht aan besteden, want hij komt officieel niet uit. Dit is een gelimiteerde cd die hij mij zuiver kijkt als cadeautje joeg. Ik moet er even bij zitten, want het is ook nog nummer 1 van een serie van 200. Ik vind het echt een heel leuk cadeautje, dankjewel. Groot plezier. Ja. Jij verdient het. Wat voor nummers staan hierop? Want je hebt een aantal akoestische uitvoeringen gedaan. Onder andere het nummer wat je ook met Pieter Wilkes hebt gespeeld. Ja. Hè? Die idee was, ek wou ietsie baie spesiaal bring na Nederland. Very limited edition, daar's net 200 prints. Ons gaan nooit meer maak nie. Hierdie CD gaan nooit digitaal vrygestel word nie, never. Daar's 4 liedjies op wat splinternuut is, wat digitaal vrygestel geword. Die ander 4 songs exclusive tot hierdie CD. Ek gaan hierdie CD ook net op hierdie toer verkoop. As hierdie toer 8 Julie afgeloop het, gaan daai CD never again to be seen. Ek vat die ander kopies terug Suid-Afrika, ek gaan dit vir my familie gee. Dit word glad nie daar verkoop nie. So hierdie CD is eg first batch. Ek het nog nooit van tevore enige CD gemaak nie. Dis my eerste CD en jy het my eerste CD ever. Ja, ik ben hartstikke blij mee. Ja, je verdient het. Dank je voor die liefde. Zijn dit nummers die je ook in Zuid-Afrika nu ook op deze tour heel veel gaat spelen? Ja, die eerste 4 liedjies is Amsterdam byvoorbeeld en Heilige Botteltjie wat ek nou opgetree het. Dan is daar 'n baie spesiale liedjie wat ek nie nou eintlik mag sê nie, want dis 'n verrassing. It's a surprise. Maar anyway, daar's 4 nuwe liedjies wat ons wel in Suid-Afrika nog nie opgetree het nie, maar wel gaan begin optree in Suid-Afrika. Maar hierdie toer is echt die launch van al 8 van hierdie liedjies. En die baie spesiale nommer op hierdie album is die Afrikaanse weergawe van Reis van 'n Musikant. Ja. De Reis van 'n Musikant is die collaboration tussen my en Pieter Wilkens wat ons in Fries en Afrikaans world debut gemaak het. Eerste keer wat Fries en Afrikaans in dieselfde liedjie gebruik word. En ek het besluit om die vol Afrikaanse akoestiese weergawe op die album te sit. Net as al vir 'n tribute. Al Pieter se fans wat lief geword het vir my, dan kan hulle ook hoor wat sing ek in Afrikaans oor hom. Ja. Heb je al eens in Zuid-Afrika een reactie gekregen op dat Friestalige deel of niet? Baie. Ja, baie. Suid-Afrika het 'n bietjie van 'n geskiedenis met Fries. Die laaste 10 jaar, 15 jaar is daar Afrikaanse organisasies wat uitreik na Fries. Dis omdat ons so eenders is. Afrikaners en spesifiek Friese is baie dieselfde. Ons is almal boeregemeenskappe, plattelandse mense, nederige mense, kind of plain, jy weet, ons is gewone mense, ons is goeie mense, sal ek self sê. Maar Suid-Afrika is baie lief vir Friesland en baie van my vriende is jaloers dat ek Friesland toer. Oh. Hulle wil net weet hoe doen jy dit? Dan sê ek vir hulle Willem de Vries, John. Willem de Vries. Alles op Willem de Vries. Je doet een fikse tour. Je bent hier tot en met begin juli. Waar zijn de data te zien? Staat op je site, neem ik aan, op social media, waar je overal speelt? Ja, daar is 'n website, natuurlik my social media, Stefan Jansen Music, Facebook, Instagram, die toerskema is daar. En dan het ons evenwatoors evenementen.nl, waar die hele toerskema, dis 'n website. Evenwatoors evenementen, is dit dash, evenwatoors-evenementen.nl. Al die details is daar. Ja. Of hulle kan jou bel. Hulle kan jou via WhatsApp. Ja. Ik vind het helemaal prima. Ga je overal solo spelen? Ja, ons gaan van Friesland natuurlik, ons gaan na België, ons gaan na Italië, miskien Duitsland as dinge mooi uitwerk, maar ja, oral 32 vertonings binne 30 dae. So dit is intens, maar ek is gereed, baie lekker. Aan de bak, zo dan.
Ja, ja, exactly. Wij lieten hem nog net geven, want hij gaat je nog een nummer speling bij ons in de studio. Ben ik ontzettend blij. Maar zoek even op zijn site voor alle speeldata. Hij komt in Friesland, maar ik de boet zul je nog optreden. En ik ben blij, maar je kan hem net krijgen. Maar het is een hele exclusieve cd. Maar de vestjes staan al wel online op onder andere de streamingsdiensten. Maar hij is nog live in Noorderwien. Stefan Jansen. Zijn naam is Dominee Proppie. Hij is die held van elke straat. Die gemeenskap van die heiliges. Sing die woorden wat hij praat. Deur die dag is hy die redder. En laat in die aand drink hy enekie op liefde. En 2 om te kan slaap. Elke jaar het maar sy plooitjie, elke plooitjie het sy plek. Sy hart is vir sy mense en sy liefde vir die kerk. Maar elke boom met 'n skadu, al is dit in die aand. Drink hy enetjie op liefde en 2 om te kan slaap. Dan sing hy, heilige botteltjie, jy breek. Sal jy vanaand vir die laaste keer jou hand voor die lig van die maan insteek. Laat ons rustig kan slaap. Heilige botteltjie, jy breek. Al is het net ek en jy wat daarvan weet. So heilige botteltjie, breek vir my. Hy het self nog soveel vrae, maar hy het wysheid aan sy kant. Vergifnis en genade, hulle loop mos hand aan hand. So hy sing nog elke Sondag, laat die waters rustig raak. Drink hy enetjie op liefde en 2 om te kan slaap. Dan sing hy, heilige botteltjie, jy breek. Sal jy vanaand vir die laaste keer jou hand voor die lig van die maan insteek. Laat ons rustig kan slaap. Heilige botteltjie, jy breek. Al is het net ek en jy wat daarvan weet. So heilige botteltjie, breek vir my. Wyn is dikker as water, maar bloed is dikker as sweet. Daar's een ding wat jy eers sal weet, die dag as jy dit weet. Soos die wyn wat vloei deur die krake en die bloed wat ons sal sweet. Daar's net een manier om jou God te onthou. Laat hy net een keer van jou vergeet. Dan sing jy, heilige botteltjie, jy breek. So jy vanaand vir die laaste keer jou hand voor die lig van die maan insteek. Laat ons rustig kan slaap. Heilige botteltjie, jy breek. Alles net ek en jy wat daarvan weet. So heilige botteltjie, breek vir my. Ja, hij komt uit Zuid-Afrika en hij is on tour, om het zo maar zo nu te drukken. Stefan Jansen. Mooi om hem weer te treffen trouwens. Hij had natuurlijk prachtige duetten hier onder oren met Pieter Wilkes. Het nieuwe cd uit, nieuwe single eigenlijk, Amsterdam. Misschien gaat de volgende hoe jou het goed. We hoort in de gaten. Ik een beetje voort, maar dan iets dichterbij dan Zuid-Afrika komen deze heren. Heel lang alleen al eens een keer eerder te gast geweest. Het is Komatsu, ze komen uit het zuiden van Nederland bij. Ze zijn prachtig te gek naar je album uit. Ja, en het is heavy, het is een beetje stoner rock, het is alles wat trochelkoor. Jos, Mo, Martijn, met je trein, how you doing? Goed. Ja, goed. Goed, thank you. Zeer goed. Ja. Op tour op dit moment? Nee, oktober gaan we echt op tour. En nou spelen we gewoon hier in Nederland flink wat shows. En Duitsland. Okay. Wat voor tour wordt het? Duitsland, Polen, als het goed is dan Tsjechië. En dan weer terug naar Duitsland, Frankrijk. En dan Engeland, een week lang Engeland. En daar zitten ook festivals van het platenlabel bij. En
Dus het wordt heel gaaf. Niet de eerste keer dat jullie het buitenland opzoeken. Went het? Vind je het nog steeds leuk? Hoe werkt dat? Ik mis het wel eens lang geleden eigenlijk. Dat we echt een volle tour hebben gehad. Voor corona was de laatste volle... Ja, dus het kriebelt eigenlijk wel om weer met z'n allen in een busje te zitten. Dat wou ik net vragen. Want je hebt natuurlijk de spannende verhalen gaan het al over de grote trailers en dat soort dingen. Maar bij jullie is gewoon een busje. Hoe moet ik dat inschatten? Een bescheiden busje met grote spullen. Ja. En dan van hotel naar hotel? Ik denk dat deze hotel naar hotel wordt. Maar we hebben ook wel eens een bus gehad met slaapkabinetjes. Of kleine doodskistjes. Maar ja. Lijkt me vrij benauwend. Ja, goed. Alles in verband met jullie nieuwste album. Breakfast for Champions. Prachtige titel trouwens. Komen we straks nog wel even over. Wat is het verhaal van die plaat? Dan kun je eigenlijk beter gaan Mo vragen. Nou, ja, maar ik denk... Nou, Martijn weet het ook wel, hoor. Ja, zeg het eens. Ja, maar Mo heeft het bedacht. Ja, dat geeft wel. Maar hij vond het gaaf. Ik blijf nou bij... what's the story? De plaat zelf is een stevig ontbijtje voor de fans, voor de champions. Ja, we houden ervan hier. Ja. Dus zwaar op de maag. Maar hoe gemaakt? Met welk verhaal zijn jullie die plaats gaan maken? We zijn weer bij Pida gaan opnemen in Eindhoven bij de Void. Die had een nieuwe ruimte. We waren eigenlijk op zoek naar hoog plafond, grote ruimte om de drums zo mooi mogelijk en natuurlijk mogelijk te laten klinken. Dus niet een metal drum met triggers en tikkende kick en zo. Dus wij wouden eigenlijk gewoon echt een natuurlijk drumstijl, wel zo groot mogelijk. En dan moet je naar Pida en daar zijn we dus gegaan. En daar hebben wij denk ik een kleine week opgenomen. Dat is vrij snel. En uiteindelijk heeft hij hem ook afgemixt. We hadden eerst nog een plan ergens in Amerika, maar dat is een beetje de communicatie was wat moeilijker gezien de afstand ook. En uiteindelijk kwamen we weer terug op een nest waar we eigenlijk altijd mixen en masteren. Dus dat is heel goed bevallen. Hij krijgt ook, de recensies zijn heel goed, maar het gaat ook, geluid krijgt ook waanzinnige recensies. Dus het is bruut, maar eerlijk eigenlijk. Dus weinig poespas. Hoe voorkom je dat je te veel over de top gaat met zo'n productie? Ik kan me voorstellen dat je staat te spelen. Ik hoor al gelach. Ergens moet er ook eens een keer een rem op, lijkt mij, of niet? Nou, hier hebben we ook gekozen, omdat wij nou een gitarist minder hebben, om het ook zo te laten. Oh, dat mag ik echt los. Ja, dus we hebben het echt alsof je in de oefenruimte staat. De dikke gitaar. Nee, maar hij klinkt breed, maar ik denk toch ergens komt er zo'n moment dat je denkt, nou... Ja, harder kan niet. Ja. En breder en dieper. Ja, sneller zou nog kunnen. We worden ouder, hè? Ja, wat zeg je? We worden allemaal... wat wijzer, hè? Wat wijzer en ouder. Nee, we hadden zo... Maar is dat niet een beetje de uitdaging van waar ligt het breekpunt, of niet? Ja, we merkten dat we gewoon alleen maar aan het denken waren in vormen van een gitaarmuur bouwen. En we kunnen blijven bouwen, maar nu hadden we zoiets van, misschien moeten we een stapje terug doen. En in het begin dachten we, wat naakt en wat kaal. En al vrij snel wenden we dat. En op een gegeven moment gingen we genieten van de ruimtes die er vielen. Van, deed jij dat op drums? Dat heb ik nooit gehoord, omdat er altijd een muur van gitaar tussen zat. Ja. Dus ik heb wat meer ruimte gekregen. Jos is veel subtieler. Hij is altijd een subtiele drummer geweest, maar dat heeft niemand ooit gehoord. Nee. Dus en uiteindelijk geniet ik wel van hoe we nu met ons drieën kunnen musiceren. Dat het zo anders is. Je speelt dezelfde liedjes, maar er komt veel meer ruimte en adem. En dat is fijn. Toch een beetje meer door minder, hoe het eruit ook klinkt. Ja, less is more. En dat we daar nu pas achter moeten komen na bijna 15 jaar is wel gek. Maar... Nou ja, het positieve is, je zijn erachter gekomen. Volgens mij zijn er sommigen bij die hun hele leven ernaar zoeken. Volgens mij zijn we er nog niet achter en zijn we er nog niet. Maar voor mij komen we er ook nooit. Maar dat hoeft ook niet. Je zei al, goede recensies, goed ontvangen. Jullie gaan ermee op tournee. Toch even de titel. Hoe ben je daarop gekomen? Breakfast for Champions. Ik vond hem wel leuk. Ja, goh, dat weet ik echt niet meer. Ja, dat is gewoon een paar biertjes en dan... Een dingetje wat naar binnen viel en die heb ik al opgeschreven, ja. Dus ja, dat doe ik vaak. Dan hoor ik iets of dan bedenk ik iets en dan maak ik allemaal notities. En uiteindelijk heb ik een heel kladblok met flartjes. Ja. Dit was daar ook één van. Begint het daarmee trouwens? En daarna nog de teksten? Of had je bijvoorbeeld de tekst al klaar? Nee, ik schrijf eerst in de computer de grote basis. Dan zet ik dat heel lang op en dan ga ik een beetje mijmeren. Bla bla bla. En dan op een gegeven moment heb ik iets. En dan neem ik dat op, laat ik hun horen. En zeggen ze, nee, dat is niet goed. Dan ga ik weer terug. Let's make some noise. En dan uiteindelijk met z'n drie hebben we, met hun ideeën erbij heb ik iets in de computer gemaakt. En dat gaan we coveren eigenlijk dan. Dus dan gaan we dat nog aanpassen in het echt. Zou ik maar zeggen. Het is een heel proces, hè? Het is een heel proces, ja. Maar het is gaaf, want het begint ergens op de bank of in je hoofd. En uiteindelijk sta je het in de studio op te nemen of sta je het ergens live te spelen.
En dan brengt het jullie hier in de studio. Ja, ik ben blij dat ze er binnen. Ze ben jij er geweest, You It dus. Album zit op de streamingdiensten. Ze gaan nogal toe, ze doen wat liedjes optredens. Maar na de simmer gaat het echt volle bak dus. In het busje, meisje aan. En dan maar één ding, man. Lekker herrie, meidje. Maar You It eerst in orde weer live. Komatsu.
Uit Eindhoven en omkritten, zo'n 2000 zien actief. En ik ben heel blij dat ze er Joert Werres wien, de man van Komatsu. En ja, ik zie dat wel zitten trouwens. Aan Buske, dan een beetje op tour. Goed, feestje vieren. Feestje vieren kon ze ook in podium Asterix. Fantastisch podium hier in Ljouwert, in de Blokhuis Sporten. Maar ja, dat gaat al je mis, dat stoppen al je. En toen dacht ik bij mezelf dat we van toen, van vroeger, het verliezen, dat is skietnis. Maar dat is net worden, want er komt een podium. Zelfde locatie en eigenlijk ook mij dezelfde meesken. Ik had namelijk over de Beatrix. Er komt in kwart een concert, maar het verhaal is minstens nieuwsgierig. Vertel toch Wietse en Hillebrand. The sharks are coming to get me. The sharks are coming to collect. The sharks are coming to get me. They're coming, they're coming, they're coming to collect. Asterix is voor mij echt een plek waar ik een hele nieuwe gemeenschap heb leren kennen. Die ik eerst niet kende in de stad. Mensen die echt met muziek bezig zijn en die er ook heel veel plezier uit halen. En dat kende ik eerst net. Dus Asterix is voor mij echt een hele nieuwe wereld. Ja, ik wie 14. Toen kwam ik hier binnen als vrijwilliger. En ik wie nog te jong om achter de bar te staan. Dus ik mocht posters verspreiden door de stad. En bij de poort, bij de ingang mensen welkom hieten. En ja, het is gewoon al wat voor mij begon. Dus daar ben ik echt in de scene rekken als muzikant. En ik ben er nooit voortgegaan. Ja, Dovi is op zoek naar een oefenruimte voor die eigen muziek. En de beheerder toen, Maya, die zei, ken je die jongens van Asterix ook? Want die sale die zit leeg en ik wilde misschien wel mijn podium in. Nou, toen we dat jen, toen voel je zijn kaak echt op een groen van, oh, wat gebeurt hier, wat is dit? En toen ben we er eigenlijk met open armen erin sprong. Want dat wie een boetenkans die we al 4 net field hadden. Dus we zijn hier alweer orelier iedere week met dwaan om het op te bouwen. Het gaat om het talent op het podium, lokaal, nationaal. Het gaat ook om het talent achter het podium. En het gaat ook om de gemeenschap. Dat is het doel. Dat zal niet heel veel veranderen van Asterix. Daarin gaan we wel proberen weer een nieuwe groep mensen aan te haken natuurlijk. Dus iedereen is welkom, maar we doen het wel weer voor de nieuwe generatie, zeg maar. Net stenen met de Hinniks. Het is 3 evenementen die we eigenlijk naar voren brengen willen in deze lesuitsturing dus van Noorderwien voor de Simmerstap. Ja, en het evenement bij de Beatrix is eigenlijk dat het podium dus weer van start gaat. Ik moet zeggen dat ik altijd wel een grut zwak hier voor podium Asterix. En mooi krijg dat een troststart krijgt. En dan ook nog met Pip Blom. Dat is een fantastische groep trouwens en een geweldig talent. Ze doet ook in Boetloon hartstikke goed. Dus nou ja, goed. Van de Beatrix geven we een bijzonder verhaal. We zeggen al even de noemer van haar. Ze gaat daar nog iemand bij de vleugel. Elise Kloosterman, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ik vind het ook heel leuk om hier te zijn. Ja, du bent echt hartstikke nee. Du hast de Frieske singer-songwriter contest won. Ja, eerst maar even door jezelf. Waar komst hoe wij en hoe lang spelen je al? Hoe maakt die plaatsen? Ja, nou, ik zing echt al sinds zolang ik kan praten, denk ik. Echt sinds als van jongs af aan. En daarna heb ik pianoles gehad vanaf mijn 6e tot mijn 12e. Dus ja, en ja, daarna ben ik een tijdje gestopt. Alleen toen ging ik gewoon mijn eigen akkoordjes leren en zo. En toen dat een beetje lukt, toen dacht ik, nou, nu kan ik ook wel mijn eigen liedjes een beetje maken. En met school werd dat vooral gestimuleerd. Music Stage heette dat. Dus ja, en toen dacht ik, nou, toen had ik een liedje. Het tweede liedje wat ik heb gedaan. En toen dacht ik, nou, dat geef ik gewoon op bij Friesland Pop. Bij de Kleine Prijs van Friesland. En toen ben ik doorgegaan naar de voorronde. En van het een kwam het ander. Toen had ik meer repertoire gemaakt. En nou, had ik gewonnen. Ja. Nou, ik zal even, want ik vond het wel een bijzonder verhaal. Want eigenlijk kwam je met 1 liedje naar de voorronde toe. Ja. Toen zei Friesland Pop, oh wauw, wat een talent. Dat ben ik absoluut met z'n heen trouwens. Maar ja, toen zat jij met 1 liedje en dat was niet genoeg voor de finale, hè? Nee, klopt inderdaad. Nee, ik moest wel echt meer dan 1 nummer. Want je had 20 minuten eigenlijk moeten doen. Alleen dat had ik nog helemaal niet. Dus ja, toen werd er tegen mij verteld van, oké, je mag door. Als jij weet repertoire te maken binnen, nou, wat was het, 2 maanden ongeveer. En nou,
ik kreeg best wel veel inspiratie en het was niet heel veel moeite. Je hebt geen last van druk of zo? Van, nu moet ik per se... Nou, ik denk dat het juist wel goed is. Ik denk dat ik juist echt wat meer druk nodig had om juist dan dat te gaan maken. Ja. Alleen ja, van het een kwam het ander. En ja, ik stond daar. Ja. En vond het leuk, ja. Hoeveel liedjes heb je in de finale gespeeld? 4. Dus je hebt even 3 nummers erbij geschreven in een korte tijd. Klopt inderdaad. En dan ook nog winnen. Ja, zeker. Ja. Wauw. Ja, vind ik ook. Echt heel onwerkelijk. Ja. Even terug nog naar... want je zei, ik had pianoles en daar was ik mee bezig. Hebben we het dan over klassiek piano of zat je toen al wat in popsferen? Nou ja, dat waren wel echt de standaardlessen. Dus noten leren en dan vooral een beetje Bach en Mozart. Gewoon de simpele stukken daarvan. Ja, een beetje Bach bij je. Ja, nee, dat doe je zo op woensdagmiddag. Nee, alleen ja, op een gegeven moment, ja, als je dan een kind bent, vind je het toch wel saai. Tenminste, dat vond ik dan. En ja, maar Bach mag wat ouder, ja. Dat is, ja, precies. Ja. Dat is wel wat aan de oude kant inderdaad. Dus ik wou wel meer die popsfeer in en wel gewoon meer akkoorden leren dan alleen maar van noten. Maar ik vind het op zich wel jammer, want ik ben nu totaal bladmuziek heb ik verleerd. Ja, dus dat is wel jammer. Maar ik ben nu gewoon blij dat ik gewoon alle akkoorden weet. En dat ik daar dan mijn eigen liedjes mee kan maken. Ja, hoe nu verder? Ja, hoe nu verder? Wat zijn je dromen? Of vind je het gewoon leuk, een mooi avontuur, de groeten? Of denk je, nou, dit smaakt dan meer? Ja, ik ga wel bezig om nu muziek op te maken en mijn eigen platform een beetje op te richten en zo. En ja, een beetje, dit is wel echt het goed beginnetje. Ja. Vooral om de prijs te winnen en zo. Dan heb ik nu echt kansen om daarop door te bouwen. Ja. Dat is wel echt fijn. Oké, dus het prikkelt je wel? Ja, zeker. Jullie kunnen wel verwachten om meer van mij te gaan horen. Ben je al ergens te vinden of moet dat nog komen? Kan ik ergens naartoe verwijzen? Van nou, kijk eens op YouTube of Instagram of waar dan ook? Ja, op Instagram heet ik Elise Kloosterman Music. Dus daar kan je me dan op vinden. Ja. Nou, volg haar. Ja, we gaan er naar in. Maar eerst even spelen. Nou goed, een bijzonder verhaal dus. Onder druk even traaien, noemen ze de bijschreeuwen, de finale winnen. En dan gaan wij ze gelukkig in Geerwerking. Kijk, met Friesland Pop trouwens hier in de studio. En bij de vleugel. Dit is het, live in Noorderwien. We hebben laatst Lien die vleugel even opknappen. Ik zal net zeggen wat voor rekening we bij de omroep binnenkrijgen. Want het is een duur ding. En de renovatie, maar dat ik dan Elise spelen hier, dan denk ik bij mezelf, ja, daarvoor toch het. Geweldig. Jong talent, wat een verhaal. En dat zit je gewoon te spelen met eigen nummers. We horen haar in de gaten, dat beloof ik je. Want als Noorderwien ben we altijd gek op dit soort verhalen. Biegel, ik zeg van bands. We beginnen nog een keer naar Asbest daar. En dat is echt een heel spontaan verhaal. Jongens, ze pluggen in, ze spelen. En waar wit, meisjes wel indruk bij jou thuis. Dit is Asbest, live in Noorderwien.
Vanavond ging er geen alleen op bed. En er ging er goed hard is met hem. Dus je was staan, een jegerbom erbij. Ja, wie ben wel overheen, maar dat is machtig geplakt. Kon is mooi, van buiten gaat slaan en van binnen een soort. Shaggy 10, een betere 10 is er niet. Een pielen gaat wat zwaar, maar ik krieg hem wel klaar. Ik bestel naar je kan, ja, kosten wat gevier. Maar uiteindelijk ben die verdien, reden hier. En ik steek hem maar aan, ik ga wonderwaan. Oh, ook het kan, ik kan niet er wat van, maar dat is wat ik vraag. Goed is mooi, van buiten Kaasland en van binnen een zooi. In de zaak, het merk giet om de zuur van weer morgen bruin. De dansvloer op, die gaat op de kop. Het floppen erheen, daar zijn er niet mooi veel. En ik steek er maar aan en ik hoor ervan. De tanden slaan me in de bek en ik word redder gek. Mijn bloed er weer terecht van haar op een kruk. Ik viel van de kruk. Maar ik stond weer op en met de rug, dat is machtig.
zal ik bouwen meer radig en maar eens in jou, oh yeah. Hey, tuurlijk is er al diep wel wat, maar daarvoor moet ik eerst nog zaten. Kom jongens! Mooi, om het stellingwerks werden ze even te jaren hier. Ja, want zo vaak hebben we dat net. Mijn muzikanten die het stellingwerks broeken. Dus ik ben wel heel blij met mijn asbest. En we blijven ze zeker volgen. Een dikke feestband, man. Ze zullen een protte dwarsfeest en festivals. Ja, wel een mooi feestje voor mij. Goed, het zit er haast op. Sowieso mij dit seizoen. We beginnen aan mijn simmerstop. We zijn er na de simmer gewoon weg met dit programma. We zijn er nog wel even iets op de radio. Werkdagen van Seizoen en natuurlijk op de verschillende internetplatforms. Waarvan youtube.com/Noorderwind toch wel de belangrijkste is. Er staan intussen 4.500 live optredens op. Goed, bij deze. Ja, en ik ben toch een jongen van harde gitaar, van Waltrak, van metal, van stoner rock. Het laatste wordt is derde moe. Komatsu, uw vriend uit Eindhoven. Ik wens je iemand verder een hele mooie simmerta. En hoort Noorderwind. Unfortunate one.